De Klassieke Landbouwwerktuigenvereniging organiseerde voor de 31ste keer het Plattelandsfestival afgelopen weekend in Nijnsel. Het thema van dit jaar was gloeikoppen en hooibouw. Op dit festival waren onder andere oude tractoren, stationaire motoren en machines, vrachtwagens en woonwagens te bewonderen. Ook waren er demonstraties, kinderattracties, live muziek en een loterij.